wie wil nochtelijk de zinnen, er ruwt even bij. En dan kunnen we even bijkomen en dan wordt het staren gewoon wat rustiger. En dan hebben we even een wat droeger waartype en meer lucht. Joen en vannacht. Joen is het rustig en droeg. Vannacht vanuit het westen mooi ruim en de temperaturen vannacht 2 of 3 graden. De wind die komt uit het zuiden en zuidwesten, helpt vannacht weer aan, wordt matig en krachtig. Morgen in de maandtijd, oudisdag, ruim en lichte ruim. Daarna even een droge periode, in de midden weer ruim of lichte ruim. En de temperaturen morgen, ik denk zo tussen de zon en de 9 graden. De wind uit het zuidwesten mooi en die wordt matig en krachtig. Hoe matig meestens, letterlijk krachtig of vrij krachtig, krijg 4 van 6 en dan morgen en morgen de nacht. Ik denk dat wij een ierwisseling mooi maken, maar droeg waar. Dat het droeg weer zal om tolle boeren heen is mooi voor het aansteken van het vuurwerk. Hou wel rekening met een vrij krachtige zuidwestenwind. Dan is daar, betekent ruim, en flink wat ruim. Maar ik maak iets temperaturen. Zo'n 10 of 12 graden maar liefst. Maar een krachtige onthuddewind in het kustgebied uit het zuidwesten bij. Het fruitjoch. Manje, ja, toch een buiig waartype, de zinnen er even bij. En een temperatuur om er bij de 8 graden heen. Tiesje, stwarm, maar ruim en flink wat ruim ik op een 8 graden. Baasje weer buien en dan 8 graden. Dus nog altijd mild voor de tijd van het hier. We moeten morgen oudisdag, maar weer even in het waasje.